Cambuur had FC Grains in eigen huis maar grote cijfers verslaan. Het was uiteindelijk 3-0. De later stenen naar de sensationele winst in de noordelijke derby op het derde plak in de eredivisie. De ploeg van coach Henk de Jong weer volle beter als Grains en nam na rest afstand terug doelpunten van Roesnak, Albertje en Van der Streek. Ik dacht van ik zal wel een hele uitbundige Henk de Jong voor de camera krijgen, maar dat is redelijk nuchter. Ja, maar we winnen nu en als verliezen kon ik pikken, dan maak ik nuchter doen. En ik vind nou maar de trainer, maar de jongens lekker niet en de trainer maar het mooi normaal doen. Maar waar we verliezen, maar ik wel wat uitbundiger wezen, hè? Om de boel weer op te peppen. Maar nou mooi rustig. Ja. Etje en Reinen, ja, we zeggen het al vaker in Leeuwarden, maar wat is hier allemaal gaande? Nou, wat is hier gaande? Dat we zeker de nodige punten pakken. En dat niet alleen, we spelen ook nog aardig voetbal. Zijn jullie zo goed? Nou, wij hebben wel een team wat gewoon verschrikkelijk moeilijk te verslaan is. Yeah, everybody's surprised, you know, but I see how this club works straight from the start when I came here, and it's fantastic, you know, the philosophy of the football. We try to play technical football, also high pressure when we don't have the ball. So it's yeah, people are surprised, you know, but we work on it, so it's good. Jullie hebben Groningen van het kastje naar de muur gespeeld. Ja, dat mag je zeggen. We speelden vandaag inderdaad heel goed. En Groningen heeft denk ik weinig laten zien. Ah, we hebben wel echt terecht gewonnen, ja. Next week it's Super Sunday, hè, against PSV. Yeah, it's going to be a big game, you know, and we are all looking forward to it. Cambuur zit dus nou treden achter PSV en PEC Zwolle. Heerenveen won juster maar 1-0 bij AZ in Alkmaar en stiert nou correct achter Cambuur op het vierde plak.